heel wat hoogwaardigheidsbekleders die zijn er vandaag getrokken naar het districtscommissariaat Sipaliwini voor het ondertekenen van het condoleanceregister voor de slachtoffers van het bootramp, oftewel bootongeluk in de Koppenhamerrivier, waar een aantal mensen, kinderen, zwangere vrouwen het leven hebben verloren. Door hun attentie te betonen en door ook de maatregelen welke vanuit overheidswegen zijn getroffen, hoopt men toch wel pijn te verzachten voor de families die toch hun dierbaren hebben verloren. We voeren nu naar dit verslag vanuit het districtscommissariaat Sipaliwini, waar het condoleanceregister is geplaatst voor de personen van bootongeluk. We spraken met heel wat bekende en hoogwaardigheidsbekleders. Dit verslag is vastgelegd door cameraman Karan Sektor. De mensen zijn nog steeds bedroefd. Ik vind het erg, het is triest. Maar laten we u informeren voor wat er mijn gebied. De boot is inderdaad vertrokken vanuit Cornelisconde, dat is mijn verzorgingsgebied. De boot is capsized en de wind van kade was gereden en dat valt me niet. En welke voorzorgsmaatregelen zijn er nu getroffen, vooral wanneer het aankomt op het reizen? Nou, we hebben zwemvesten aangeschaft. Ik moet aangeven, de voorzitter van de Nationale Assemblée heeft 25 zwemvesten aangeschaft en de minister van Defensie heeft ook 30 zwemvesten aangeschaft. Die zijn aan het commissariaat overgedragen. Ik heb daar op mijn beurt die zwemvesten aan de boothouders van de verschillende dorpen. Het is de bedoeling dat we in samenwerking met de Maas streng erop gaan toezien dat we ieder die gaat varen een zwemvest aan moet hebben. En de maatregelen welke vanuit de overheid is getroffen om er een dag van nationale rouw uit te roepen, verder ook nog de begrafeniskosten op hun te nemen. Wat zegt dat? Het is een nationale rouw. Voor mij is het voor het eerst dat in Suriname zoveel mensen bij een bootopgeval zijn omgekomen. In elk geval, de regering heeft zijn verantwoordelijkheid opgepakt. Om dan het geheel op zich te nemen. Welke bemoedigende woorden of welke woorden van kracht heeft u voor de nabestaanden? Nou, we wensen allemaal kracht en sterkte. Bidden dat dit niet meer gebeurt. Ja, we zijn families. De ene mevrouw, de ene vrouw is nicht van moederskant van ons. Dus we zijn hier gekomen. En zij heeft vast aan dat de regering doet aan dit? Het ligt niet aan de regering, het ligt aan de hoge leiders. Mijn mening, vooral in het regio, jeugdleiders, vooral de comité's, die het zij eigenlijk hun werk, wat voor hun verschillende eigenlijk naar een stap komen bij de slachtoffer deze. Maar als je niet met je elkaar snapt, dan gaan die mensen niet weten wat er in de binnenland gebeurt. Wij moeten met ons inbrengen. Dus het ligt aan beide. Want zij zijn natuurlijk dingen naar hier gekomen en zou het vandaag zo gebeuren. We hebben twee zwerfvesten, bepaalde en die leiders, eigenlijk moeten ze een beetje straf zijn vooral op hun werk. Vooral op de rivier ook is zeer gevaarlijk. Want je hebt geen zwemvesten en die boot is zo vol met mensen. Het is echt, ze hebben echt een risico voor de mensen. En ik vind het triest, want zij hebben als we niet met familie zijn, als we niet met familie zijn, is een shock voor Suriname. We zijn niet gewoon in alle landen, heb je 500, er zijn meer mensen, er zijn veel mensen, miljoenen, miljarden mensen, maar hier in Suriname en die is te veel. Shock.
Wat heerst er nu binnen de dorpen? Ja, iedereen is een shock. Echt allemaal. Het is gebeurd. En dit moeten wij als getallenbevolking, vooral de binnenland, dorpen, de leiders, zij moeten niet van hieruit een lesje leren dat ze bestraft zijn. Maar ziet u dat er een verandering is gekomen? Zijn er nu wel zwemvesten? Ja, Is men nu strenger? Ja. Ik zie dat ze hebben wel maatregelen getroffen. De eerste boot is, als ik het goed heb, 30 van de Kopenhagen. Dat is nog helemaal zo. En hopelijk dat het zo is. Het is zeer goed. En wat ik ook wil zeggen, zou goed zijn als als er alles het bestuur gaat kijken voor de mensen, gaat als het veilig gaat vragen of zo, maar dat gebeurt niet. Want die mensen gaan ja, ze moeten alles Ja. Welke dorp heeft de meeste mensen verloren? Colombia. Okay. Ja. Gran Prix, sarà ma capo. Twee van familie. De kleine. Twee. Maar dat er een dag van nationale rouw is gekomen en dat de overheid ook alles gaat betalen, dat vinden jullie wel goed? Ja. Die mensen het zou echt zwaar zijn voor de families. Dank u wel en jullie heel veel sterkte gewenst. Middag. Ik zou dus aan de nabestaanden, de mensen dus die ook dit hebben overleefd, dat zijn overlevenden, dramatische momenten, maar ook aan de totale Surinaamse gemeenschap. Dus veel kracht en sterke toewensen van de allerhoogste, omdat dit is een onbeschrijfelijk leed, heel veel pijn en wij mensen, we hebben niet genoeg woorden om elkaar hiermee te troosten. Het is een klap voor ons allemaal en ik denk de mensen die hun kinderen kwijt zijn, die zoveel familieleden kwijt zijn. En ze geven niet goed woorden om hen te troosten. Dus ik wil voor deze mensen, in bijzonder de overlevenden, dat we zullen bidden voor hen, dat ze een kracht moeten hebben, maar dat we terugvallen om hen uit de diepe dal te halen. Door een dag van nationale rouw uit te roepen, maar ook om de begrafeniskosten te nemen, zegt dat heel veel voor de nabestaanden? Ik denk dat het sowieso een gevaar is, natuurlijk. Dat betekent ook dus dat het land, zeker de president dus, heeft de intentie getoond. En natuurlijk toont medeleven met een deel van de bevolking die dit nu ondergaat. En ik denk dat wij allemaal ook dat medeleven moeten doen. En dit is zeker een gevaar naar de gemeenschap toe. Voor de nabestaanden wens ik en mijn collega deze Ramai van het district Wanica de familie heel veel sterkte toe in deze donkere dagen. Niet makkelijk. Wij wensen ze nogmaals heel veel sterkte toe. Door een dag van nationale rouw uit te roepen, maar ook om de kosten voor de begrafenis op te nemen, daarmee heeft de staat ook een gebaar. Denkt u dat dat zeer geapprecieerd wordt door de nabestaanden? Absoluut. Zeker in deze zware dagen, met deze zware dagen, denk ik dat het een welkome gest is. Wat leert een dergelijke ramp ons als volk? Dat wij nauwkeuriger moeten omgaan. Niet alleen dat de staat moet letten op ons, maar dat we zeker ook zelf moeten gaan kijken hoe beschermen wij onszelf. DC Jurel, u bent ook de attentie komen tonen. Klopt. Het kan niet anders. Je voelt je gewoon verplicht om dat te doen. Heeft u ook kennissen en een familie gehad bij dit ongeluk, bootongeluk? Nee, ik heb dat nog niet gemerkt. Trouwens, de linken zijn nog niet geïdentificeerd.
We hebben in ieder geval attentie betoond gisteren in de kazerne, waar dus de nabestaanden, maar ook de overlevenden aanwezig waren. En ik heb ze inderdaad sterk toegewenst. Door een dag van nationale rouw uit te roepen, maar ook de begrafeniskosten op zich te nemen. Wat denkt u dat dat toch wel veel betekent voor de nabestaanden? Nou kijk, in ieder geval bij zo'n ramp schieten woorden zelf jou tekort. De mensen, het leed dat ze voelen, om dat te verzachten. Als je in materieel opzicht wat voor de familie kan doen, dan kan het mede helpen. Maar het leed ga je nooit kunnen weghalen. Dit is traumatisch wat er is gebeurd. En ik denk dat de mensen jaren hiervan last zullen hebben. Het is geen pretje voor de familie. En als je bedenkt dat de kapitein 4 of 5 kleinkinderen heeft moeten verliezen bij deze ramp. Anderen hebben vrouw en kinderen verloren bij deze ramp. Dan moet je je voorstellen wat dat betekent voor de families en voor al de mensen. Je komt plotseling in een leemte, in een doodse stilte. Je weet niet waaraan je moet denken, je begrijpt het niet. Het enige wat we kunnen doen is God bidden voor de mensen, dat ze zielenrust hebben. En dat we alleen maar kunnen vragen dat de pijn die ze hebben in hun hart en in hun hoofd, dat dat verlicht wordt alleen door onze schepper. En alleen zo dat kunnen doen. Zegt u dat sowieso verliezen van iemand, dat is al heel hard, Ja. maar ook de periode waarin we waren, zo eind van het jaar, maakt dat de pijn zwaarder? Nou kijk, het maakt niet uit. Op welk moment het ook zou zijn gebeurd, de pijn zou blijven. Als het nou aan het eind van het jaar is of het begin van het jaar. Ik denk binnen die samenleving, we leven in een sociaal-maatschappelijke situatie. En inderdaad, aan het eind van het jaar, en als je eraan denkt dat de mensen naar hun dorp zijn geweest om kerst te vieren, en dat ze terugkwamen naar een ander dorp in de stad, of naar Saramaka, dan maakt dat wel uit. Dat doet dat wel pijn. En dat is enorm pijn voor die mensen, in het bijzonder, en natuurlijk voor de Surinaamse gemeenschap in het algemeen. Maar wat moeten we toch hieruit leren als volk, als gemeenschap? Nou, ik weet niet in welk opzicht je bedoelt wat we moeten leren, maar ik denk belangrijk is dat de veiligheid in acht moet worden genomen, te water, te land, maar de mensen in de gebieden, overal waar de inheemse, maar ook de Marons, langs de rivieren wonen, dat de centrale overheid, maar ook de districtscommissarissen hebben een taak, de politie, de veiligheidsmensen, hebben een taak om erop toe te zien dat de mensen veilig vanuit hun dorpen, vice versa, kunnen reizen. Het mag niet zo zijn, dit mag zich nooit en te nimmer meer voltrekken. Het is heel erg wat er is gebeurd, het is heel pijnlijk en we leren hieruit dat we alert moeten zijn in onze bevolking. Steeds weer die tools moeten aanreiken dat ze veilig heen en terug kunnen komen naar huis. Dit mag nooit meer gebeuren. Dat is mijn boodschap. Welke woorden van bemoediging heeft u tot slot voor de nabestaanden en de overlevenden? Nou, ik wil ze zeggen, families, nogmaals woorden schieten ons tekort om jullie te bemoedigen. We leven mee met jullie. We vragen onze schepper om jullie te helpen om door deze periode te gaan. Ik bemoedig jullie hierbij om elkaar de hand te houden, elkaar vast te houden, alle families bij elkaar en dat we met elkaar gaan bidden en vragen aan onze schepper dat hij die pijn uit ons weghaalt. Maar dat is niet makkelijk. Nou, je vraagt je eigenlijk af van waarom moest dit gebeuren. Hè? Het is een enorme klap voor de familie, de dorpelingen, weet je, dus de mensen die daar dicht omheen zitten, maar eigenlijk ook voor heel Suriname. Hoor. En tegelijkertijd denk ik achteraf van het is een dure les die we betalen.
voor eigenlijk dingen die we al weten. En ik denk dan gelijk aan van waar gaan we naartoe, hè, van hieruit. Hoe kan je dit soort dingen voorkomen? En ik denk dat er zijn regels volgens mij. En ik denk dat we moeten proberen om strenger onze hand aan de regels te houden. Het is soms lastig, omdat je onaardig moet zijn naar mensen toe, maar ik denk dat deze dure les mogen we niet zomaar laten. Ik denk dat we daar echt wel iets aan moeten gaan doen. Ja. Dat zou er toch dan in place gebracht moeten worden om een dergelijke ramp te voorkomen? Nou, ik denk dat de regels er zijn dat die boten het water niet op zonder dat iedereen voorzien is van een vest. En ik had de indruk ook, maar ik ben daar geen expert op, ik had de indruk dat er ook voor de boot zelf, aan de boot zelf wat eisen worden gesteld. Dus ik denk dat we ons wat beter daaraan zullen moeten houden. Nogmaals, het is verschrikkelijk en eigenlijk, je praat hier over hoe je dat, dure lessen en zo, maar het is echt heel erg dat we dat zo op deze manier Welke woorden van bemoediging heeft u voor de overlevenden en de nabestaanden? Ik zou zeggen, mensen, eigenlijk kan geen enkel woord jou echt troosten. Maar laten we proberen om met z'n allen hier overheen te komen. En ik wil dus ook de mensen eromheen oproepen om de familie te steunen waar dat mogelijk is. En uiteraard, ik heb begrepen dat de regering al een aantal maatregelen heeft getroffen. Ik ben daar erg blij om zelf. Sterkte, heel veel sterkte toegewenst en ook het dorp, de familie. Voor de nabestaanden heel veel sterkte in deze zware periode. We weten allemaal wat het betekent. Zo, waar iedereen aan het feesten is, dan word je geconfronteerd met zo'n tragisch geval. Dus we wensen ze heel veel sterkte toe in deze zware periode. En aan de nabestaanden zou ik zeggen, aan de overlevenden, sorry. Ja, we weten hoe zwaar het is, want je hebt alles zien gebeuren. Dus ook aan hun wensen we heel veel sterkte en we hopen dat ze er snel doorheen. De overheid heeft wat maatregelen getroffen. Denkt u dat dit toch wel heel veel betekent voor de families? U praat over de maatregelen van zwemvesten. Ja, zwemfest, de dag van nationale rouw, de begrafeniskosten. Ja. Nou, we hopen hun leed te verzachten hiermee. Natuurlijk gaan we ervan uit dat het wat betekent voor ze. Maar we weten, ja, het is niet makkelijk wat er is gebeurd. Dus ja, we hopen dat met deze maatregelen hun leed een beetje wordt verzacht. Uit elke tragedie zijn er ook leermomenten. Wat moeten wij leren als volk hieruit? Zeker dat we altijd een zwemvest aan moeten hebben. Dus we wachten altijd totdat het is gebeurd en dan gaan we kijken hoe we. Maar weet je, de regels zijn daar. Laten we ons allemaal houden aan de regels. Als je in de boot zit, of je nou kan zwemmen of niet, je moet een zwemvest aan hebben. Laten we ons houden daaraan. Als je in de auto zit, moet je je seatbelt om hebben. Waarom wachten we tot het is gebeurd? Laten we ons houden aan de regels. Dat geeft we samen. Charles is vader van 6 minderjarige kinderen. Vanwege de huiselijke situatie van het gezin zijn de kinderen elders ondergebracht. 4 van de kinderen in een kindertehuis. Een deze dagen kreeg vader Charles een telefoontje dat mogelijk zijn 6-jarige dochter Jessica seksueel misbruikt zou zijn geworden. De jongere broer van Charles, oom Harvey, die is aangehouden in deze zaak. Maar Charles die zegt dat niet zijn broer de schuldige is, maar het zou een opgeschoten jongen zijn in het kindertehuis die zijn 6-jarige dochter seksueel misbruikt zou hebben. Vader Charles doet zijn verhaal aan TBN Prime Alert. Ik heb 16 waaronder de toelaatste samen naar Kari, naar 2 meisjes. Voor boeide, toen de jaso nangami, toen de eten in het huis, voor de in het huis. Maar adesso taki, met de Marowijnen, Euroko, dat me kon fudiceren. Ome jari abigi wan abi? Abigi meisje? No, abigi chinfi. De oudste is hier. Okay. Hij is 14.
Deze is 13. En dan Die moet andere je na 2 jaar is 2 jaar. Oké. Dan ben ik gebeld geworden dat die meisjes van je zijn, hoe die mevrouw me dat bericht geeft. Hoe is het met je, meneer Gordon? Wanneer komt u? Want ik heb het zat hier van de gebeuren in mijn tent. En los daarvan, die 2 jongens, ze slaan steeds een jongen van me hier. Dat wil zeggen, dan heb je 1 jongen daar. Dat zijn die andere kinderen niet, jouw jongens. Als je dat zo aangeeft. Dat is zo nog niet klaar. Dan zegt ze, ik ga ze komen dumpen voor je daar bij die Liba op Albina. Dan vraag ik er weer, wat zegt u mevrouw? Dan zeg je, ik ga die kinderen voor je komen dumpen, want ik heb het zat van de gebeuren hier in mijn tent. Dat wil zeggen dat hetgeen ik u straks ga vertellen, dat het daar gebeurd is. Dus deze 2 jongens waren daar? Nee, Die 2 anderen? 2 anderen zijn samen daar met ze. En dan, waar was ik weer? Ja, die mevrouw heeft u gebeld. Ja, en dan geeft ze me door, ze gaat die kinderen zetten komen bij die Liba. Dan vraag ik er weer, dan schreeuwt een van die jongens van mijn papa, dat je gaat ik denk. Je gaat ik naar Albina. Dan zeg ik, man, want ik heb nog niet verdiend. Dus nu moet ik al die gelden van me gaan bijeen gaan halen voordat we vertrekken. En ik go allemaal want naar een gezin. Ik denk, want sanip sang uit Chinsa. Wat jump ook met long. Vrijdagmorgen, voem, stad. We komen daar aan bij die mevrouw, omstreeks 2 uur zo nog. Die mevrouw... Maar 3 weken geleden Abelli dus. Bel me dus, ja. Dan, Op een woensdag. Ja, op een woensdag, bel me. Woensdagavond belt ze me. En wat heb je voor te En zeggen, dan Frida? Frida maand direct. Want dat tamaraf in mijn long, dan met Tori City, vind de money, dan jump ook direct Frida maand. En tek alles maar pakken, aberakom. Doe door no, door dat pen aan mevrouw na osso. Dem chin shunu de longo karen. Die adoro no, ame kong. Heb ik gehoord me tegen voor ik gaan op chin, voor stel op chin vragen. Til ik me bede onder trans. Dan no, me begin te woelig. Maar me geeft toe tak jongen, me doen nog fout erop, hè. Maar plotseling. Ja, ik had de scouten voor de aangifte, maar ik had verkeerde scouten. Ik had de scouten voor de megapost. Terwijl een buurtomgeving naar post dat je go. Dus pont buiten valt onder Latour. Dus ze moest Latour hebben die politie ons voorgehouden. Dat nee, deze zaak is een zaak van Latour. Oké, hebben ze nu een afspraak met me gemaakt dat morgen om 9 uur ontmoeten we elkaar op Latour. 9 uur ga ik daar. Die mevrouw staat al daar. Die mevrouw is al bezig met dat kind. Terwijl wij als biologische erbij moeten zijn om samen naar die balies te lopen. Als ze naar inspecteur gaat, moet ik er ook bij zijn. Als ze naar de dokter gaat, moet ik... Maar ik word weerhouden om mee te zijn. Dus ik moet komen vernemen van die mevrouw. Terwijl wij de biologische... Wat about die 15 jaar dat ik samen met die vrouw die kinderen heb verzorgd? Dat zijn die kinderen pas 5 maanden bij jou. Dat wil jij doen als jij nee, ik weet niet wat ik moet zeggen hoor. Het gaat om een kind. Dan moet je gelegenheid geven aan de vader. Dus je hebt ons gebeld en we komen, dat zie je ons als niks. Tot in het bureau. Sinds we zijn aangekomen op het bureau, daar is die mevrouw al bezig. Dan zie je al hoe de politie ons aankijkt. De politie kijkt ons aan alsof wij de daders zijn. Dat wil zeggen, die mevrouw weet precies dat ze verkeerde dingen doet. Dat ze verkeerd bezig is. Dus dan begint zij vooraf te rennen. En ik denk dat ze contacten heeft gesloten om gewoon een verbloemde zaak op te zetten. Dat voel ik. Maar heeft u als vader, heeft u als biologische vader kans gehad om enige moment met uw dochters te praten? Zelfs wanneer ik met haar ga praten, krijg ze geen gelegenheid om me genoeg voor te houden. Want ik heb veel vragen aan haar te stellen. Niet alleen wanneer ik de vraag wat is er gebeurd, dan zuigt ze dat op zijn duimpje, want ze heeft dat op zijn duimpje geleerd. Dan houdt ze me voor, ik ga u precies zeggen. Jessica, wat is er met je? Is oma Harvey. Het is op pont buiten gebeurd en het ging bloeden. En hij heeft me gezegd, ik moet mama niet zeggen. Maar ik stel je maar 1 vraag. Een meisje van 6 jaar weet antwoorden te geven op 4 vragen. Het
is gewoon geleerd. Daar zie ik dat het... en vanaf toen ze me gebeld heeft, heb ik er gelijk gezegd... Mevrouw, dit lijkt op een opgezette zaak. En wie is oom Harvey? Is mijn broertje. Hij zit nu opgesloten. En ik weet dat er Dus niks... hij is verdachte in deze zaak. In deze zaak. Maar waren uw dochters op enige ogenblik wel bij oom Harvey thuis? Ja, dat vertel ik je nu. Ik heb die 4 met mama naar Nigeria gestuurd. Ze zijn daar een maand of 2 gebleven. 1 dag voor mijn zus uit Holland komt, komen ze, dat was 25 juli, komen ze op Pont buiten aan. Harvey komt van de straat of van zijn werk, hij komt thuis, hij ziet, hé, ligt in dat huis. Wie is dat? Hij stoot de deur open, hij ziet mijn kinderen en die vrouw van me. Hij belt me gelijk. Ik zeg hem, geef me die vrouw. Hij geeft me die vrouw. Ik dacht, wat kom je doen in dat huis? We zijn weggehaald door land uit dat huis is toch vervallen. Wat kan je daar doen? Oh, u woonde daar met uw 6 kinderen vroeger? Ik woonde daar. Ze zijn allemaal daar geboren. Maar omdat het huis vervallen is, moest u weg met die kinderen daar? Heeft de sociale zaak gezorgd dat ik op Lelydorp ben aangekomen. Daar ongeveer een jaar, bijna precies een jaar. Problemen met samen inwoners daar. Slaan van kinderen, trobi. Kom je gezinnen bij Tandrap en naar Lelydorp? 6 of 7 gezinnen. En dat beetje aan trobi komt? Ja, trobi. Okay. Ja, dan die missie taki a trobi doro tetap wan big boss spuit me, nanga mijn meisje, nanga wan baby van een jaar, niet eens een jaar, bespoten, dan moet ik weg. Want dan kunnen de doden vallen. De politie komt erbij, van Lelydorp, niks wordt geregeld. Het wordt steeds erger. Dus dan heeft uw vrouw met de 4 kinderen weggestuurd naar Nigeria, weggebracht naar Nigeria? Nee, heb ik ze weggebracht naar Marowijnen. Okay. Ja, daar een jaar gebleven. Dat probleem van mij en haar heb ik ze naar Nigeria gestuurd. Bam bam, ze komt in de stad. Op Pont buiten, op dat adres heb ik al verteld. Oké, ze is 1 dag daar. De volgende dag komt mijn zus uit Holland. Ze was ook politieagenten. Ze houdt me ook voor dat, ze zijn hier. Ik heb eten voor ze gebracht en bepaalde dingen. Wanneer kom je? Ik zeg, ik kom morgen. De volgende dag kom ik aan met die jongens. Ik kom ze er net ontmoeten bij vertrek. Ze keert terug, we gaan naar huis. Ze neemt die 2 kinderen mee. Dus in die 2 dagen dat mijn broertje geconfronteerd geraakt is met die kinderen. En als dat kind tot bloedens toe was misbruikt, zou mama toch gelijk zien. Of tenminste mijn zus, die politieagent was. Of tenminste ik, die ben aangekomen. Voordat dat heeft mijn zus overgenomen diezelfde avond. Toen ik ben aangekomen, heeft mijn zus meegenomen naar de plaats waar ze met vakantie logeerde. Heeft ze 2 weken ongeveer gehouden. Plaats gaan zoeken bij een andere politieagent. Een tehuis dat ik en die jongens zelf hebben gebouwd voor die mensen. Heb ik een goede band met die mensen. Toevallig ook een politieagent. Oké. Ze worden aangenomen. Ze hebben me hulp gestaan door die kinderen voorlopig in huis te nemen. Ik moest een bed gaan kopen, kast, om bij 3000 zo. Mijn zus had genoeg voedsel gestuurd. Voedsel, kleding. Had ze dozen van tevoren gestuurd. Oké, alles was geregeld. Mijn zus was in contact met die dame. Alles ging goed. Maar ondertussen ging die vrouw van me naar sociale zaak voor een andere optie. Van een woonruimte. Daar heeft de sociale zaak die mevrouw gecontact om die kinderen te nemen. Maar ondertussen, als het kinderen zijn die het niet goed hebben, hoe kunnen ze in het tehuis zijn waar het betaald is? Dat alleen een bed van 3000 en een kast, dat heeft zo'n kind. Is zo'n kind niet Tumsipina toch? Al valt ze niet onder je hebt armen, je hebt middenstanders en rijken. Wij vallen niet onder de middenstanders. We zijn arm, maar niet zo arm als andere kinderen die het helemaal arm hebben, die het nodig hebben om daar in dat tehuis te zijn. Dus uiteindelijk, meneer Gordon, zijn uw kinderen in dat tehuis terechtgekomen. Ja. Hoe lang hebben ze daar gewoond? Ongeveer 4 maanden. Want als ze ongeveer 2 weken... In die 4 maanden heeft u nooit een klachten gehad? U bent nooit gebeld geworden? Ik heb gehoord hoe het goed gaat met ze.
Zelfs heb ik contact met die mevrouw. Zelfs heb ik aangewerkt om al die steunen dat ik krijg te brengen naar ze. Als ik iets heb, breng ik het. Maar alleen de laatste tijd, nee, vanaf het begin al had ik al problemen met die mevrouw. Want wat het probleem was, wanneer we ze moesten gaan zien, na 10 minuten of een kwartier of een half uur, is al genoeg. Zonder rekening te houden dat ze komen van zover en het heeft een tijdje geduurd dat ze hier bij die kinderen zijn. En als we gaan, dan koop ik ongeveer, al is het 200 SRD aan etenswaren, lekkernij. Dan breng ik het voor ze. Ik breng het niet voor die 4 kinderen van me alleen. Er zijn 17 kinderen in dat huis. Al die 17, ik verras ze op die dag. Dat zelfs gisteren op het bureau een van die jongens tegen me zegt: papa, wat de mat heeft me? Atak me lobby pa boy. Zie je, is je omdat me even nou hogri bed doen boy. En dan wordt tegen me boy bakatak. Ipa hogri. Dus meneer Gordon, Ja. ik dus maar begrijp dat Tori Boom, you etak dat oom Harvey, Ichim brada nomers brengt de 2 meisjes vee, Nee. apsa in een kinderthuis terug. Naar kinderthuis. Mensen, usabi, waning rosso, mine kon chibri. Bonoman lai. Mine guaso maar. Mi go naar de cijfer waar mi denki. En de man dat tegen me takatoripsa in het huis. En een oma dwing, en een jutchimbrada dwing. Maar nou waf de opgeschoten boy in het huis. Jokik? Maar heeft u dit, meneer Gordon, idee informatie die is naar school toe? Ja, met die laatste informatie. Daarom is het nu anders geworden. Want, ik heb al aangegeven, die mevrouw alleen rent met mijn kinderen. Ik ben op bureau Latour. Ik kan niet aangeven. Ik word daar gesnauwd, mijn broertje wordt aangehouden. Terwijl we zelf, die dag van tevoren kom ik aan. Ik kom van die vrouw, ze heeft zogenaamd de politie bijgehaald om een aangifte te doen. Die politie komt daar, want ik was helemaal traumatisch daar gevallen. Meneer de geval live Aladdin deed bijna minister Smoros aan mijn taki, maar mijn onthouden is aan niet aan gebeurd. Maar school toe, meneer Gordon, Ja. school toe onderzoek de 2 meisjes, Jessica en Veronica. School toe onderzoek aan Wang. Na mij begin de onderzoek aan trouwen, want bij boodschap op woensdagavond van die mevrouw, weet ze me voor te houden dat bij de meisjes. En bij aankomst daar, dan zegt ze me dat er niks aan met die andere aan de hand is. Dan zeg ik, hoe weet u dat? Met wie is er niets aan de hand volgens die Met mevrouw? die kleine van 2 jaar. Veronica dus. Veronica. Jessica Go. Jessica Wang. En zal blijken? Maar blijkt dat kind is inderdaad tot geregeld toe. Als mijn broertje daar voor 2 dagen was, een meisje de naam, dat van geregeldheid kan coördinatori. Geregeldheid kan in na principe op de maanden. Voor de 2 days aan Harvey confronteren en dat is het Harvey, want Harvey wou niet dat die kinderen met die mevrouw moesten weggaan, want ze helemaal gaan halen in dat thuis waar het geld aangegeven is. Maar, ze maken tak, meneer Gordon, you na bigi brada, dus je teken op kitchen brada. Ja, alla dat me jere op tak jongen met teken op, maar me etak tap dat itak, if a blijkt tak na mi chimbrada na leven lang, de kan naking. If na mi chimbrada, mus aba dek ati fugona mi e fugona egi burudu, you egi loso, wuri tengeng, da imsoto leven lang. Maar hij blijkt na mi bataki, umbo sap van tevoren, umbo sabi, asref de, if wam ching gebruikt dat bloedens to yo sabi. Heb je zo'n chimesje ook normaal? Want big man voor 50 zoveel? Oh, men jari Harvey abi? 50 zoveel? 50 zoveel. Okay. Ik ben 55 en begin 3 jaar. Dat is 52. Maar sa Harvey schreef taki, itak na ngayon? Faisi mi doro vanuit een wagi met bargen af je de mi kwara. De mi kwara. En bargen daar of broer. Dan taki. Den toep je meisjes mee. Zij gebruik. Nou, de mi kon daar, ze kan de lek nou een krap met me ki. Dat ze mi sakak uit de wagi. Dan boy dus waka kon ze, dan gaan masaka kon. Dat tak of broer, ages na erat seksan ya tak ja samsa. On mesi fa bi get wanga mi leke do ati bro fasi. Mi ta yan taki. No sai douanga dem chimf me. Tak sam douanga dem chimf. Mi tak ifer krak dem chimf mi toch. Atak boy law ba no. Sam sangai, suma tak sandati. Kogo di vet na vrouw pe dem chinde.
Niet dat no, dat ben ik moto. Eigenlijk, na scooter die moet lef pot na uitvluchtpost, voor mijn vrouw also, pot na uitvluchtpost. En dan no mango dat mijn mama vrouw abadil futa maram mate wa aangifte o doen na la tour. Atap, tamaram mate, vroeg o dat wa la tour. Ano ba go? Vroeg mate, voor zo'n dat er bato. En ko wiko no bij. Doe door la tour. As dong, utang, afro wailo na nga mipching. Ik guarde de scooter, guarde in Bali. Na later, want de scooter karmi kon. Tijd me van finatori, of die of dat, van mijn verdenkatori, of namit. Gelijk me zo dat aan no de mogelijk. Omdat hij, een vrouw kon 25, mista kon 26, mi kon 27. Maar als hem die dat ook al tour, als hem die dat die brada sroto. En als hem die dat hij. Ja, als hem die dat hij, ja. Als hem die dat hij. Assembly dat de horen. Voor die unkon teka klak na vrouw, voor die galatour, de assembly dat de horen. We staan er met enkele buurtbewoners van de Christoffel Kerstenstraat. En de afgelopen jaren hebben deze mensen toch wel hier te verduren door water die blijft zitten langs de weg. En welke zorgt voor heel wat onhygiënische situaties. Het water blijft zo lang zitten dat het helemaal groenig wordt, omdat het nergens anders kan stromen. En vanwege groenigheid, vanwege de glibberigheid, oftewel hoe je het ook wil noemen, begrijpen we van de buurtbewoners dat vaker mensen hier toch wel een ongelukje hebben gehad. Vandaar dat zij via een oproep aan desbetreffende ministerie willen vragen om er toch wel werk van te maken dat dit tot het verleden mag gaan behoren. Want zeggen zij, dit zorgt voor heel veel problemen, vooral de kleintjes. Want vandaag is weer na de kerstvakantie, de eerste dag van school. Vandaar dat de buurtbewoners ook de gelegenheid hebben aangegrepen om dit kenbaar te maken. School is weer begonnen, dagelijks moeten heel veel kinderen weer hier langs. Maar vanwege alle glibberigheid, vanwege alle viezigheid hier, gaat dat heel moeilijk voor de kinderen. Vandaar dat we nogmaals aangeven dat ze een oproep doen naar het ministerie om toch wel te werken naar een oplossing voor wat betreft de Christoffel Kerstenstraat. De beelden zijn vastgelegd door Karen Sector. Die panis heb je roep daar jool mena. Akin na din say problem ba? Bijna kitna din se. Bijna ho sakit, bijna 10 बजे से. Ar konchi ba hoofd or sakwa? इसके मांगे पकड़ुआ सब निकाल के सब पकड़ुआ सफा करके जो मोई हो जब फूट गए ओके दूसरा घर से कर देते. आप यहाँ के ना दिन से रहे हैं? ना 30 बजे से. पहले ही प्रॉब्लम ना रहा? ना फूटा ला रास्ता मैं फिर से asfalt कर दी इससे मोई हो गया ना भाई पनिया. En u, hoe lang woont u al hier? 44 jaar. Ja. 44. En is het werkelijk zo dat het de afgelopen 10 jaar zo is? Ik denk meer hoor. We weten niet precies hoeveel jaar, maar het is meer dan 10 jaar. En nu gaat dat water helemaal niet weg. Ziet u? Het is zelf die groen. Die groen veroorzaakt zoveel dingen. Er vallen zoveel mensen hier beken en benen. De boel wordt hier gedaan. Alles als je met een tasje weg van de winkel komt, toch? En je spullen gaan in dat viswater vallen. Ga je het kunnen gebruiken? Nee toch, dat draai jij verliest toch? Ja. Dus dit ding moet opgelost worden. Morgen is het niet opgelost worden. Maar hebben jullie dit aangekaart als u een beetje meer aan deze kant komt? Heeft u dit wel aangekaart bij de daartoe bevoegde instanties? Ja, als een briefje gehad van OW of wat dan. Dingen spullen. En volgens mij een zegel kost bijna 35 gulden. Waar gaan we dat geld vinden? Het is iets van de straat. Jullie hebben een briefje gehad van OW, waarvoor? Ik weet niet, iemand heeft het gewoon hier gestopt en we hebben gelezen en dat ding staat gewoon binnen. Ja. Ja. Maar wat, jullie moeten de problemen die hier in de weg zijn, dat moeten jullie aankaarten? Ik zou het echt niet weten hoor, waarover het gaat, maar het is iets van OW. Weet je? Iets van iemand die naar ja. Maar wie kan dit oplossen? OW of weet ik veel? Ik weet het niet. Ja.
Dat zouden we ook willen weten toch, wie dat probleem kan oplossen, want het is vervelend, echt vervelend. Kinderen die naar school gaan en ze moeten lopen hier zo. 'S Morgens kan je je auto niet weghalen, alles wordt helemaal groen als een andere auto patsboom komt. Zie je? Dus het probleem wordt steeds groter en groter en groter. Dus als auto's ook harder rijden, dan krijgen we het vieswater ook op je lichaam, op je lichaam, maar ook op je erf. Op je erf, ja, alles komt weer naar binnen. Dus echt, er moet iets gedaan worden. Meneer Ganga, heb je ooit een brief peilen of weken? Ja. Ada yang di luar हम लोग खोल के अपने सफा करेगा तब वो पानी आना जाता Ja. Ja, mevrouw Ramlau, wat is het probleem hier? Het is een straatprobleem. De riolering van de straat is waarschijnlijk verstopt en het water kan niet doorstromen. Vroeger was het niet zo, maar na die asfaltering, na een paar jaren, dan wordt het zo. Maar jullie zijn wel blij dat de weg geasfalteerd is? Dat wel. Wie gaat niet blij zijn? Iedereen gaat blij zijn. Dus dat was het. Het moet, die riolering moet gecorrigeerd worden. Maar ik zie dat het water ook een bepaalde geur heeft. Het komt door die afvoer van mensen. Kijk, aan die kant is alleen maar die. Dus ze gebruiken meer. Ze gaan meer dingen hebben die. Vroeger gingen ze dingen die serie, hoe noem je? Podoserie. Die podoserie, daar gingen ze daarin. Ik denk dat het probleem is. Dan komt het, ik denk dat het vieswater van erg ook hier komt. Ja. Terwijl we hier staan te praten, kijkers, zien we dat daadwerkelijk een auto net langs reed en vieswater. कोई कपड़ा पहन के जाते हैं क्या अपने कपड़ा कमरा पे दूसरा कम्मा बदलने चाहिए कोई मांगे Maar totale restaurant is niet maar ik gelegen Dit stukje. Dit stukje en verderop ook. Ja. Verderop achterin, voorbij die tweede kruising, daar weer een stukje tot die, waar die dokter is. Tot daar is het helemaal onbegaanbaar. Officiën wel niker जाए पानी हम ये अलग को बुन ना निकले Nee, blijf zitten. blijf je jaren gewoon niet meer Het is echt gewoon die verstopping van die riolering van straten. Ja, toch. Het moet gewoon op tijd opgezogen worden en verstopt worden. Dat is het. En wanneer is het de laatste keer dat dat is We gebeurd? hebben nooit meer gezien na een jaar. कल पिता सराय के जो कोकरुआ धरल है ओके उखाड़ के अब फिर वहाँ देवल बड़का कोकरो धरे ई पानी में जो धुआं खींचे तो ही बने चली तो कल पिता सराय के Lahat protas terakhir. धुआं में खींचे तो वो बन जाता है ना ये रिउलवा वाला ये सब नहीं पानी अच्छा ये अलग कर दिया dat was de hele probleem van hier. Dus de admiraal Kai Jamal, echt gevaarlijk kleine kinderen, schoolkinderen. Ik voel het voor die kinderen. Kinderen die naar school gaan, toch? En 's morgens zijn ze zo dat ze klik gaan. Er komt de auto en ze zijn helemaal naar ze moeten weer naar huis gaan. Wanneer het eventjes regent, als het een half uurtje, dan kan je niet meer hier lopen. Na een uur, na 2 uren, dan kan je met je auto wegrijden. Precies. Het is helemaal onder water. Dan moet je urenlang worden voordat het zo, en kijk hoe het water niet zo is. Dat blijft het Het blijft zo. Weken blijft het zo, totdat het helemaal groen wordt en het wordt zo glibberig. Ja. Dus als buurtbewoner, welke oproep wilt u doen naar het ministerie van Openbare Werken? Ik wil dat die koker van buiten Die riolering aangepakt worden, weet u. Dat moet gedaan worden. Want zo, er gaat geen andere oplossing hier komen als het zo blijft. Want in de regentijd is het nog erger hier zo toch? यहाँ पर भर पानी है Ja, precies. Maar je hebt George, als het heel hard regent, wat gebeurt er? Alles onder water, hele Dat straat komt dat wordt onder water Nee, maar tot op jullie erf? Ja, Nee, van, erf is een beetje hoog. van straat komt naar binnen. कोई घर जाओ मुँह हरियर हबड़ा में होता है ये पक्का बने बोलते कि उम्मीद के दरमियान क्या कहीं कुछ प्रॉब्लम जब भी कोकरवा खाने तो चला के तो मर गए कोई बढ़िया बतावे कि कोकरवा उखाड़ के फिर से धरे Maar Kokorwa कहाँ बा कौन होता ये है यही precies? धरे अच्छा. जहाँ रियोलवा है वही मिट्टी
Bajana kayaknya pilih na bas basas lagi kalau santi lagi. Dia kalau keputar lah. Kalau santi yang baik itu orang kan. ऐसे भाई अरे कुठारी हाँ मैं बोल रहा ओवी एकेडमियन बोल रहे कि आवे वो अप्रूव करे तो कि कुछ उपाय लगावे में या तो लोग अपने सफा कर दे कुछ ही समझ मतलब अपन ये ना जानी तो तो पर सब शांति है हम लोग उपाय लगाए लावे अब कलियां इकारिस निकारिस वहाँ ना खोदी तो यहाँ और बड़का पनिया रुकल है मजा चाहे करिए रिव्यू फर्स्ट तो बात कहाँ से गिनते हैं जब लोग कोरोना उखाड़ी तब पानी न जाता भल भल उपाय लोग कर हम लोग हरदम सफा कर देते Maar ook, जो हम लोग तो सफा करे हैं, भीतर से चाहिए ऊपर स्टॉपिंग है का हाँ तो वो बच्चा तो पकड़ुआ का ऊपर हाँ तो पकड़ुआ था ये कॉल कर सही करना आवाज Ja, maar die koolsuiker gaat ook wel lukken. ना Als लोग wij gewoon met ना niet ook koolsuiker अरे सही करे कुछ उपाय करके लेके चले तो यहाँ पर यहाँ ना भाई ना वही तो अरे जम्मू अब देख काई जमले सन सो तो कस के रम करे कितना दूर स्लिप कर दे रहे हैं परसिस देख वो खफा लगा रे देख लो बिचवा डमो पे यहाँ गंदिया तो बहुत है रे बहु De 43-jarige Gayatri Jagroep is vanochtend door een misdrijf overleden. De 53-jarige man van de vrouw, Mohammed K., is door de politie aangehouden en overgebracht naar het politiebureau voor verder onderzoek. Volgens de politie zou er ruzie zijn op het adres aan de Mijngelukweg, een zijstraat van de Welgedag-Zeeweg in het district Wanica. De politie werd ingesteld waarna bij aankomst het ontzielde lichaam van de vrouw in de keuken werd aangetroffen. Ook de 4-jarige zoon van het koppel was in de woning. De man verklaarde aan de politie dat het gezin op 27 november 2018 met vakantie naar Suriname kwam en op 3 januari 2019 terug zou keren naar Nederland. Verder dat zij gedurende hun vakantie constant ruzie kregen. In de morgen van 3 januari was dit weer het geval. Volgens de verdachte bevonden hij en zijn partner zich in de keuken en op een bepaald moment greep de vrouw naar een kapmes waarmee zij hem te lijf wilde gaan. Met zijn ene hand hield Mohammed de hand van Gayatri met het scherp voorwerp vast en met zijn andere hand drukte hij tegen haar keel. Mohammed schakelde de politie in toen hij opmerkte dat de vrouw niet meer bewoog. Een ingeschakelde arts stelde de dood vast. Het kapmes is aangetroffen en in beslag genomen. Mohammed K. is in verzekering gesteld. Het gezin heeft de Nederlandse nationaliteit en het 4-jarig kindje zal bij familieleden in Suriname worden ondergebracht. De afdeling Forensische Opsporing en de recherche van Regio Midden onderzoeken deze zaak verder, meldt de politie op haar website. Om het jaar 2019 vol frisse moed en lachend te beginnen, heeft Asago op 5 januari 2019 een grootse spektakel in de Anthony Nesty Sporthal. Acteur Gerald Vierklauw vertelt veel meer hierover. We voeren nu naar het vraaggesprek met de acteur Gerald Vierklauw, die niet alleen vertelt over hun toneelspektakel van 5 januari, maar ook even stilstaat bij Asago in 2018, als ook wat de plannen zijn voor 2019. Is wat men gewend is van ons. We komen ons fan tegemoet met een grote meet greeting. Dat we onze fans ontmoeten en we geven ze lekker toneel op hoog niveau. Hoeveel toneelgroepen zullen optreden? Nee, we hebben het gehouden bij Asago en Asago's Kweek, Young Asago. Verder heb je Ruben Sylvain, je hebt Glenn Huisden,
Je hebt Next Generation. We hebben ook gezorgd voor wat muziek. We hebben Stimofo. We hebben een opmaat uit Nederland. De avond moet je ook zo een beetje opdragen aan de goede God daarboven. We hebben Eugène Mine, hij gaat de avond beginnen. En we hebben ook een paar verrassingen in petto voor het publiek van Asago. Maar dat moeten de mensen zelf komen meemaken. Ja. De advertenties zeggen het al. Er waren 1000 kaarten in omloop van 40 SRD. Ik denk dat die geslinkt zijn. Laat die mensen toch nog even proberen, want daarna wordt het duurder. En ik wil de mensen vragen om hun kaarten op tijd te nemen. Reden waarom? Omdat Asago lang niet had opgetreden. Door de sluiting van Thalia en zo was het moeilijk voor ons om op te treden. We hebben wel opgetreden bij de stad, kermissen, verjaringen, af en toe. Nikeri, Coroni. Maar echt in de stad hebben we lang niet opgetreden. En men vroeg continu, wanneer is er weer wat? Wanneer is er weer wat? Dus voor onze fans vooral hebben we 5 januari gereed gehouden. En op die dag, men heeft altijd geklaagd als we toneelspektakels hebben dat we te kort optreden. En we zijn gaan vergaderen. Dus die dag is het Asago extra lang met 2 toneelstukken. De ene is Wamocho Bakru Ebarami Tapu. En de tweede is Je probleem en mijn probleem. Jong Asago die is er ook, maar met een heel educatief stuk. En het geheel wordt gehouden in de Anthony Nesty Sporthal? 100% daar zo gaan wij naartoe. Anthony Nesty Sporthal. Wat is de oproep aan het toneelminnend publiek? Oké, van hieruit wil ik ze alvast een gelukkig en een toneelvolle 2019 toewensen. Laat ons allemaal voorzichtig zijn. Ook van hieruit wil ik de totale Surinaamse gemeenschap condoleren met het verlies van onze inheemse broeders en zusters. Het is hard. Laat ons elkaar, deze momenten moeten ervoor zorgen dat we naar elkaar komen. We zijn één natie, multiculturele natie. We zijn één natie. En deze momenten moet je zien dat we bij elkaar komen. Onze eenheid. Hoe is het jaar 2018 geweest voor Asago? Het was een rustig jaar. We hebben bepaalde projecten uitgevoerd. We zijn tot nu toe bezig met die HIV-awareness bij de scholen. We zijn begonnen bij Brokopondo. En onze volgende traject is dan para voor de scholen. En daarna gaan we dan starten met de Violence Against Women project. We zijn nog bezig wat geld te vergaren, want de projecten zijn dure projecten qua vervoer, hier en weer terug. Daarom zeg ik het, van hieruit bedank ik bepaalde sponsors. Ik ga geen namen noemen, maar dieharders die ons altijd helpen. Ja, om deze educatieve projecten tot goede eind te brengen. Mensen praten over een financieel moeilijke periode in het land. Ja. Is dat ook merkbaar voor jullie als toneelgezelschap? Het is merkbaar. De mensen komen wel in grote getalen naar de toneelstukken, omdat het is een beetje stress verwerken. Maar je kan het ook niet elke keer meer organiseren, omdat iedereen budgetteert nu. Je moet op langere basis werken nu. Je kan niet 1 dag nu springen en zeggen, ik organiseer een toneelstuk vandaag. Nee. Zeker een maand van tevoren en dan gaat men wat geld aan een kant gaan zetten en dan komt men kijken. Je kan 2 tot 3 keren spelen per maand. Hoeveel nieuwe stukken hebben jullie gehad in 2018? Ik denk 3,
6 nieuwe stukken. Is dat meer of minder dan voorgaande jaren? Het is minder. Reden waarom bij het laatste kwartaal kwam Theater Thalia uit te vallen vanwege dat ze moeten verbouwen. En eigenlijk is Theater Thalia een van de geschikste plaatsen om op te treden. Daarna heb je Congreszaal. En die is ook telkens bezet. Dus dan waren we genoodzaakt naar het district uit te wijken. En we gaan nu ook per week proberen, bijvoorbeeld met als Soulatour, er is Stubula. We hebben gesproken met bepaalde plaatsen waar er buurtenhuizen zijn. En dan gaan we nu naar de mensen toe gaan. Wat staat er op jullie verlanglijstje voor 2019? Of wat hebben jullie gepland voor 2019, voor zover bekend? 2019, dat zei ik u al. We gaan door met onze HIV-awareness. We hebben nieuwe toneelstukken op papier. We gaan ook beginnen met het project van Violence Against Women. En ik denk als alles goed zit, moet er een tour naar Nederland eruit komen, want men zit warm van ons. We zijn zeker 10 jaar niet geweest. Siu Sankar Puran, 80 jaar oud, en Ramrati Puran Gopal, 77 jaar oud, die herdenken vandaag het feit dat ze 60 jaar geleden het huwelijksbootje instapten. TBN Prime Alert had een vraaggesprek met het diamanten-echtpaar en zij vertellen over hun leven en 60 jaar huwelijk. We voeren nu naar het vraaggesprek welke we hadden met Siu Sankar Puran en mevrouw Ramrati Puran Gopal. Namens Trishul de felicitaties aan het diamanten-echtpaar. Ik ben geboren in Komijne. पहले नाम रहा होकर हंसू जहाँ हंस लोग रहते हैं जी वहाँ हमारा पैदाइश है कैसे रहा leven में कैसे रहा सब कोई अपन मेहनत करे है पहले जाने उस जमाना में माई बाप के अधीन में लड़का रहते हैं तो उस समय जो माई बाप बोले आजा बोले आजी बोले वही काम करो रहो स्कूल जाओ और स्कूल पढ़ के आओ तो सब काम करो समय से घर रहो बाल खिलो समय से ये सब वहाँ कानून रहता है अपने मन कहूँ जाओ वो माई बाप के आवाज़ा के बात सुनो और रास्ता में जब चलो तब प्रेम प्यार चलो सबके राम जोहार करते चलो हाँ आजकल जमाना ना है. Ja. Wat meneer Siu Sankar Puran zegt is dat hij geboren en getogen is te Meerzorg. Ja, Meerzorg Kommerwijnen. En hij zegt van wat de ouders en grootouders vroeger wat ze vroeger zeiden, dat was wet. En wanneer men over straat liep, groette men gewoon alle buren, alle familieleden. Zo hoorde dat, maar nu is dat niet meer het geval. आपके ना दिन हुआ रहेगा तब मैंने पूरन हंसों में हम रही 35 साल शादी होने के बाद 35 साल बाद हम रही सहारा लंग जी तो यहाँ पे कारोबार अपन करे काम करे जैसे सफरल तो वैसे करल गए पहले शहर आवे के कमवेने से इतना मकलक ना रहा वही फेर से जी नहीं बोट से आवल जात रहा कभी फेर से आवल जात रहा वो जैसे जैसे मौका लगे वैसे हम आई बाकी काम भी जैसे शहर में करी तो समय से आई वो बलांगरे रहे बास के ऑर्डर है कि जब आओ समय से काम करो समय से भोजन करो और समय से जाओ वहाँ मौका ना रहे कि आज यहाँ बाटी परसों वहाँ बाटी समय सब चीज़ उंदा रहता जी. Vroeger ging het niet zo makkelijk om je te verplaatsen vanuit Kommerwijnen naar Paramaribo. Het gebeurde toen met de veer, de stoepenveer of met de kleine bootjes zoals we dat tot heden hebben. En meneer Puran zegt, toen hij begon te werken in de stad, was het wel altijd zo dat ondanks het feit dat hij de oversteek moest doen, hij wel altijd op tijd aan het werk was. तब कहाँ काम करते हैं meneer Puran? हाँ अपने ज़िंदगी में स्कूल के बाद
तो छोटा मोटा काम होता, लानबो होता, सब कुछ होता है। लो साल बेदर जहाँ मिले तहाँ काम करो। ओकरे बाद में एगो काम पहली मारेम ब्यूरो में, तो हम कुछ दिन मारेम ब्यूरो में काम कर ली, कुछ दिन बकरे में काम कर ली, कुछ दिन लांत मीदर में काम कर ली, और कुछ दिन बकरे में भी काम कर ली, और फिल्म भी ड्राई कर ली, तियात्र आंसू में जी, और साख मोलर आंसू में काम भी कर ली। तब जब ई पार चला ली तब हमार उधर काम सब छूट गए, सब शहर में होए लगल। Is dus een bepaalde volgorde geweest hoe meneer Siusanker Poeren gewerkt heeft. En dat is dan als losse arbeider. Vervolgens ook nog in een bakkerij, wat ik allemaal heb onthouden. Daarna ook in een theater, dat is theater Ansu geweest. En dan ook in de houtzagerij, zei u. En daarna Sahar me ap Ailobate. Tja. En mevrouw Ramrati Poeren, ap kaha ke bate? Saramaka. Kilometer 56. Dus barat nikral in dem koma weinas, argal in dem sarmakka. Ja, utna दूर से हमारी शादी भई हुआ। और कैसे रहा जिंदगी सरमक्का में? मक्का में जिंदगी मुई चला था। जैसे हम लोग 13 भाई बहन रही, हमारे बाप के सब कुछ रहा। मनो और बेदस तो रहे 22-23 होते, तो एगो दोनों धनी मने रहा, अब 13 लड़का रहा। अच्छा। 7 भाई 6 बहन। तो अब हमारे बाप सब कोई के शादी करी, शादी करके तो गुजर गई ना कि सब है दू, तब हम लोग 2 भाई ना ऐसा 11 गो बाटी, इतना लड़कन बाटी Ja, mevrouw Ramrati is uit het district Saramaka, Peperhall. Peperhall, ja, Peperhall, Saramaka. En ik maakte nog de opmerking dat de baraat dus helemaal gekomen is vanuit Kommerwijnen naar Saramaka. Maar ze herinnert zich dat ze toch wel een hele leuke kinderjaren heeft gehad. Ze komt uit een welgestelde familie, ook met een grote familie, 13 kinderen in totaal. En nadat allemaal getrouwd waren, is haar vader komen te overlijden. Meneer Poeren, आप लोग में कैसे भेंट भर? परिवार लोगन बात चला में पहले जमाना ऐसे रहा, पंडित और ना ठाकुर लड़कन के बातचीत चला में, जब कोई के लड़कन बड़का हो जाए तो घर वाला बोल दे भैया तनी पंडित जी तनी लड़का कहूँ जाना तो बताओ, नाव लोगन काम भी जाने कहाँ के लड़का। ऐसे संबंध धीरे धीरे बढ़ते गए, तो परिवार लोग मिल के सोचले कि लाओ पूरन लग के बातचीत चलावल जाए उनके आजा से कि बाल बढ़ाओ आगे कुछ चल सके। ऐसे हम लोग शुरुआत कर ले सब। Ik vroeg aan meneer Poeren hoe hij mevrouw Ramrati Poeren Gopal heeft leren kennen. En hij zegt, vroeger was het namelijk zo dat wanneer men een zoon of dochter had die moest trouwen, men dan vaak genoeg aan de pandit, de hindoe-geestelijke, vroeg of men toch wel een geschikte kandidaat of kandidaten kende. Of de helper van de pandit, dat is de nou. Zo ging het vroeger allemaal. Dus zo is dat ook terechtgekomen van meneer Poeren en mevrouw Gopal. Is dat zo geregeld? और जब गए लो तब डायरेक्ट पर्सन रहा कि आपके कुछ बपाल करे ना रहा ouders बपाल करता? पहले जमाना में जाओ लड़का लड़की लड़का ये देख लें आपस में, तो माई बाप बोले पंडित जी नहीं तो नाव ठाकुर जी, बात चली आगे, मैं लड़का देख ली, जाओ घरे तो 2-4 रोज बाद चाहे हफ्ता बाद तो हम लोग को सनेसा दियो ठीक या ना ठीक, ऐसे पहले रहा कानून। अच्छा जी। तो आप लोग कितना दिन बाद सनेसा दे रहे हैं? 1 हफ्ता बाद तक सनेसा पहुंच गए कि जय दोरो ब्याह शादी। तो लगभग 1 साल अगोरे बरी का दिन तारीख धरावत सब कुछ जो हुआ पहले बहुत गिरफ्तारी रहे तो आदमी लोगन जब सोचे कि 1 साल का समय ले लो जाए तब ब्याह मुँह से हो सके, ऐसे कर रहे। वो 1 साल के बीच में अब गए रहे फिर से एक दफे कि वही ब्याह शादी के रोज। मनेर गणेश बताइएगा बात, पहले जब 2 हबड़ा हुई फिर तो जइयो यहाँ पे सरमा का तो एक रोज काम रहा, एक रोज में जाओ एक रोज में लौटो,
तो वो मौका कभी भी मैं करे अब ब्रोम फिच रहे तो डर लगे चलावा बीच में बिगड़ गए तो कहाँ रही हो किकर यहाँ रही हो कम से कम नासा में एक दफे बीच में गए रही कोनो रकम से कभी ना फिर। और शादी के बाद आप लोग यहाँ खले के ले रही मार्ता स्ट्रांड? नहीं हम लोग के शादी के बाद लगभग 35 साल तक हंसुम रही ब्याह हमारे भले 21 साल में तो उतना दिन हम लोग हंसुम रही सब बाल गोपाल लिख दी गो भले माँ जमीन किनाए के शहर में कभी मौका लगी तो शहर जावल जाइएगा बाकी क्यों एगो लड़का तनी गुजर गए तो उस समय तनी बड़ा मूल्यक पड़े लगल आई हम शहर काम करे तो हम सोचली कि घर और कोनो काम बनाए के तो हम लोग चल जाए शहर में और अच्छा रही तो इसे धीरे धीरे बनावत 1 साल में घरवा बन गए कोनो रकम से। हमारे ससुर जी रहें वो लोग कुछ भी मदद कर लें और सर संघाती जो हमार रहें जो हमार कुलेखा के वो लोग मदद कर लें हर शनिचर तो हम लोग बनाई घर ये रकम से तैयार हो गए तो हम लोग भाग गए ई पार जी। और आप लोग के कई लड़कन हैं कई क्लाइन केंद्र कई अख्तर क्लाइन केंद्र? हम लोग के साथ भी प्राणी से 6 लड़कन 3 बिटिया 3 बेटवा तो 2 गो तो दुनिया पर ना बातें 4 गो बातें और क्लैन के अंदर 8 गो बातें सब जी। अख्तर क्लाइन केंद्र ना बा? जी ना बे। कैसे गल इस इस्तेख्यार मनेर पूरन? अच्छा खराब तो दोनों जिंदगी में लगल है जैसे इंसान बोले है अमीर और गरीब दुख असुख तो ऐसे ही जीवन चलल है कभी अच्छा कभी खराब। हम समझली कि अब बातें मेर bekend als Baspit। जी हाँ। वो नाम कहाँ से पहला? एगो कराता बदरेफ रहा हंसुए में बलदेवे के मीरी में तो हम काम कर ली और बकरवा हमारा नाम काहे से धरिस हमारा नाम ऐसा रहा हमारा नाम रहा पूरन तो बकरा बोले में बड़ा मूल्य पर बुलावे के तो धर देश प के नाम पीत हमारे छोटा भाई के नाम धर देश यान तब बोले 2 भाई के नाम हम जा धर दे यान पीत तो हम लोग काम पर तब वहाँ कुछ दिन कराता फैब्रिक बनाए रहा एगो बकरा तो वहाँ हम काम कर ले भी लगभग 4 बरिस 5 बरिस तक नमवा रही गए तो अब बकैन थे तो जब कहा तो ना बोला पूरन खाली पीत के बुला दे तब काम आगे चली। अब बदरेफा में हम धल्ला में एक छोटू फरमान कर दी मशीन देखे के लकड़ी काटे खरतीन बनाए खरतीन किसी बने तब उसने दूर चलते रह गए और तब वो आलखमीन बकैन हो गए कि फरमान नहीं बोले बास पीत फरमान कहेगा ऐसे बुलाए के सब कोई बुलावल करे जी। और आप लोग के है bekend है अभी gemeenschap में meubelbedrijf पूरन जी वो कितना बरिस तरह स्टार्ट कर लो? हमार बदरेफ के मिला झोला से लगभग 47 से 40 बरिस तक तो जब हम उस आइए हंसू से शहर तो हम दोनों शुरू कोशिश कर लिए अपन एक बदरेफ बनावे के तैसे धीरे धीरे बनावत कलांता मिलत बढ़त तो एगो फरफिने मांग ली छोटा मशीन किन ली तो काम शुरू कर ली घरे तब मुसीबत आयल थोड़ा यहाँ पे स्टोर हो आदमी के बीर मान लो के तो सरकार आयल सरकार देखी सब कुछ और यहाँ शुरू कर ले रहे मार्ता स्ट्रात में तो शुरू भाई तब अब का भाई हम थोड़ा लांटी काम पाई गई तो सरकार के बोल जब मुसीबत यहाँ पे बीर मान कर लें तो इंसान लोग बोले कि बहुत स्टोर है तो सरकार बोली अच्छा सरकार का मुँह दोन कर लिया तो बन हुई बदले हुआ उतना टाइम में सरकार को ज़मीन खोज के हमके कोशिश कर दी तो हम पहले 10 बिरक लान तो यहाँ से हम फुर्जी के लगा ली हूँ। और आप nog steeds directeur bato bedrijf के कि आप खरीद कर अपन पेंशन के? जी ना अब हम दल डायरेक्टर के पोस्ट बेटा लोग को सौंप ली है वो लोग काम कर रहे हैं सो हम लोग डायरेक्टर बाटी देखभाल में थोड़ा बाकी सब लड़कन के ऊपर सौंपल जाए वो लोग आगे संभाले कुछ मुसीबत है मुँह हाथ लगा दिला ऐसे अब जिंदगी चले है कारोबार सब मोई चले। हाँ हमें मालिक के पास है और जनता के समाज से तरस पे सब काम चले ठीक। mevrouw Ramrati आप घरे रहे ना als huismoeder als huisvrouw क्या भैरा भी काम करना? जी ना घर ही लड़कन के
देखी तब हमें गाय रहा भी यहाँ अच्छा तो कोई ना रहत रहा तो हमें 2 गाय रहती न तो हम बांधी चराई गैयन देखी अभी लड़कन स्कूल से आवे तो पढ़े कहाँ गए पोसते आप यहाँ मार्ता स्त्रात की कम हुए ना ये पीछे वो। अभी सब तो लूट काफल रहा तब कैया चरे रहा अब तो घर सब रोज पढ़ना करेगा यही लड़कन के पोसत भी देखभाल होता है लड़कन स्कूल जाए सब तो पढ़त रहे 5 लड़कन पढ़ने सब अपन अपन तकदीर से जहाँ जहाँ जे गए ले बियाह कर देली मन हाँ एगो तो ना है पिटीवा मैं एगो छोटा रहा तो वो हंसुए मेरी तो गुजरिए रहा मैं अब 4 गो है De 82-jarige Sylvester Williams, die als vermist was opgegeven bij de politie van het resort Sandrey, is na 5 dagen terecht. De familie van de man deed in de avond van vrijdag 28 december 2018 aangifte op het politiebureau. Zij verklaarden dat Sylvester, die dementeerd om 12 uur in de middag zijn woning te Witsamti verliet om te Sandrey 1 de Awara Garden om awaras op te rapen. Toen de man in de avond niet terugkeerde naar huis, deed de familie aangifte. Meerdere zoekacties van dorpelingen, de politie en ook militairen leverden niets op. Op woensdag 2 januari 2019 troffen dorpelingen Sylvester levend en kletsnat aan tussen Cola Creek en Sandrey 1. Per een ambulance werd de bejaarde man voor een medische check-up afgevoerd naar de spoedeisende hulp van het academisch ziekenhuis Paramaribo. En dit was TBN Prime Alert van donderdag 3 januari 2019. Heeft u nieuws, dan kunt u bellen, sms'en en of appen op het telefoonnummer 874-93, nogmaals 874-93. E-mailen kan naar tbnprimealert@gmail.com. Bedankt voor het willen kijken en graag tot morgen.